Gelaen, dat viert weer Vastelaoven, zetten ze weer aan de kant. De dame die het Gelaen Vastelaovesmaondig Konkoer dit jaar heeft gewonnen, en dat is dit aanwezig Lonne Kielen. En ze hebben het concours gewonnen, de grens geslagen, tel 10 zegeningen en die geeft ze de veur brengen. Goedenavond allemaal. Hey, dat is ook met haar. Ik zeg goedenavond allemaal. Oké, vuil werken. Hey, we hebben even met z'n allen de zegeningen tellen. Die we redden niet in klein, want we zijn bezig met de super schone optocht die we gisteren gehad hebben. En hier zijn we ook nog met geholpen. De schone Vastelaovend hier, maar dat is al het tweede. En die schone prinsen, de schone verenigingen die we hier allemaal hebben. En hier ook met zate hermeniekes, dat is hartstikke prachtig. Dat vind ik van sommige steden niet alleen nog helemaal met zeggen dat we zoveel zegeningen hebben. En dan heb je niks over over, dus ik wil er geen alleen wat vermeugen. En dan gaan we een ontzettend groot feestje van maken. Gelaen.